S'nachts gebeurt in het geniep wat overdag aan tafels en togen wordt besproken. Al die cijfertjes op papiertjes van rekeningetjes. Bij wie zou ik het rondje zetten? Mag het wat meer zijn? Laat ik dat eraan? Laat ik het zitten? Is het voor het servies? Al die cijfers en letters, die worden s'nachts omgezet in daden. Daden van de ander. Het is 6 uur. Sta op. Tijd om mijn winkel bijna open te doen. Ik drink een koffie en rook een sigaret. Mijn vingers die stinken naar de nicotine. Maar dat is beter dan die van Isidore. Die van een dokter, die rieken echt naar bloed. Ik mag je niet aan denken. Astridje, luister een keer hier. Luister een keer hoor. Je kousjes, dat moet dat onder je knieën zijn. Jij hebt geen idee wat dat anders met de grote mensen doet. Voilà, dat is al beter. Kijkt. Luistert. Wie gelooft, moet er echt achter staan. Je kunt het niet zomaar voor een stukje een beetje geloven, hè. Dat bestaat niet. Dat bestaat niet. Het is helemaal of het is niet. Kijkt. Luistert. Doe je best. Ik wijs het aan. De trein stopt hier en op de toever van papier. Wie zegt er eens waar we zijn? Noordelijk halfrond. Dat betekent dat wij de rijken zijn. Wij zijn bij de wijzen. De slimme en de rijken. In het zuiden is het warm. Daar verdroogt het. Het verdort. Die kunnen er niet langer blijven. Zeg, die ken jij? Ja, ik kan het nog een beetje. Wat die? Ja, dan gaan we lekker zitten. Ik moet mij wel hebben. Oké, what you learn, baby? Geloven, dat is voor de dapper, die de moed hebben en die zich niks of nimmer iets aantrekken van moorden en alvanden. Krijg ik open plaats, mag ik erbij in jouw paradijs, ik en jij. Laat de lessen moet mij gerust op hernoemen, hè, Astridje. Passeert hier trouwens regelmatig schoon grief op straat. Voorzien van 2 schone ogen en een paar koplampen om u tegen te zeggen. Het is Astridje, die van verstraten. Ik moet niet zo zuchtend in mijn ogen draaien. Als je elke raam mag zitten, dan mag ik dat ook. Ah. Kijk. De rood wanneer dat je... Wanneer dat je bloeide. Hey, zeg maar ratten,
zegt iedereen. Dan komt er een rat. Weet je wel? Gelijk een rat. Omdat ik vooral op straat leef, gelijk een rat. Wat is er gebeurd? Je bent weer gevallen tussen de tandaar en de doopvond, ja. Je moet oppassen, hè. Godverdomme shit! Maar het was ook kikhaag op die vent in een bakken slaan. Bam, bam, erop, liernaast! Jij moet oppassen, kameraad. Ik zeg u dat jij moet oppassen, ratten. Of anders wat? Hé, Pathé? Met diarree in de broek. Op zoek naar de ingang van zijn eigen winkeltje. Gestinkt, Pathé. Naar diarree. Diarree, Pathé. Doortrekken en weg ermee. Denk nou aan toen eigenlijk. Ik moet een hond spelen, maar vind ik eigenlijk helemaal niet leuk. Wat is het? Ik wil liever tekst. Anders is niks beters voor mij. Ik vind het eigenlijk wel jammer. Ja, ouders gaan teleurgesteld zijn in mij. Ja. Ja, blaffen. Dat is het enige. Elke avond, als ik ga slapen, denk ik aan de herten in het bos. En als we op weekend gaan, dan zie ik ze ook, de herten in het bos. En die brullen heel hard. Moo! Moo! Dat hoor ik ook. Ook 's nachts. Vooral als het terug licht wordt. Dan kriebelt het in mijn buik. Ik heb ook al eens gezien achter, of nee, tussen de bomen. Dan was er een hert met van die takken op zijn kop en met zijn poten op een ander hert. En die brulden alle twee heel hard. Moe! Zonder hert met bloed.